Nodi, Prince Vanita out for the opening slot. Wie tussen de werkdagen geen feestdagen heeft, bij zijn arbeid geen rust, bij alle gedoe geen bezinning kent, raakt vroeg of laat op hol. Wie geen regel heeft, zich tot niets verplicht, aan niets gebonden weet, kan nooit eens uit de band springen. Ik nodig jeugd prinses Eva uit voor de gebed om vergeving. Vergeven is niet kwaad, het kwaad vergelden. Vergeven is de eerste stap zelf doen. Vergeven is niet iemand om een fout afschrijven. Vergeven is weer nieuwe kansen geven. Vergeven is niet blijven wrokken om een kwetsend woord. Vergeven is opnieuw vertrouwen schenken. Vergeven moet je geen 7 maal, maar 70 maal 7. Dat is altijd en aan iedereen. Met carnaval gebruiken we de mond om te drinken en leuke dingen te zeggen. Hopelijk zo dat we de dagen erna niets hoeven uit te leggen. Met onze oren luisteren we naar het blaaskapelletje en carnavalsmuziek. Maar horen we ook als men daar door het jaar zegt, weet je, die is ziek. We zien met deze dagen met onze ogen leuke en grappige dingen, kunnen volop genieten. Zien we andere dagen ook wel eens ogen vol tranen schieten? Op zekere dag stond Jezus aan de oever van het meer van Genesaret. Terwijl de mensen op hem aandrongen om het woord gods te horen. Alle zorgen aan de kant, als hij maar plezier had. Carnaval. Dagen van lachen en plezier, dagen van goed gek doen, dagen waarin geen plaats is voor serieus gedoe. Alles anders dan anders. Ik wens u prettige dagen, alvast tot Ashonsdag. Amen. Goede God, wij bidden voor de mensen in de wereld, voor alle die het feest van overvloed vieren. Dat zij niet vergeten dat er mensen zijn die weer reden hebben om een feest te vieren.
omdat ze honger hebben of in oorlog zijn. Laten wij onze overvloed delen met hen die onze steun zo hard nodig hebben. Ik nodig jeugdprins Heiselster de kleinste uit voor de overweging. Leven leer je door vergeven en vergeten, door af en toe te doen wat eigenlijk niet mag, en door elke dag je bordje leeg te eten, ook al is het niet te vreten op een dag. Ik nodig prins Benito en jeugdprins Heiselster. Wil ik als allereerste iedereen bedanken voor de aanwezigheid in deze carnavalsviering. En dan wil ik ook een groot applaus voor zanger Tola, die deze viering heeft gezongen. Ik wil jullie ook bedanken dat jullie er zijn. Ik hoop dat het nog een leuke carnaval gaat worden en tot de volgende keer.